Ja, baas, misschien mogelijk om eerder weg te gaan. Er is nu eigenlijk niks meer te doen of zo. Eerder weggaan? Heb je al zand in de bak gegooid? Ja, heb ik gedaan en ik ben er ook wel klaar mee. Dus het is ook wel het einde van de dag al bijna, dus die laatste paar minuten is toch wel mogelijk of niet? Nou, vooruit dan. Ga maar. Maar alleen omdat je alles af hebt, hè? Ja. Hey, tot maandag, hè? Doe. Tot maandag dan weer, John. Hallo beste mensen van het UFO-forum, hier spreekt John weer. Ja, ik heb vanochtend natuurlijk op het forum gelezen dat er een UFO gesignaleerd is in sectie 7B in het westen van Duitsland. En dat is natuurlijk geweldig nieuws. En verder kan ik ook wel zeggen dat ik denk binnenkort wel opgehaald word door de aliens. Want er gebeuren hier namelijk hele rare dingen in het huis, hè. Met flikkerende lichten en tv's die opeens zomaar aangaan. Ja, ik weet gewoon zeker, ze komen eraan. Ik weet het, ik voel het gewoon, ik voel het. Ja, dat is eigenlijk het enige wat ik vandaag te zeggen heb. Dus live long and prosper. Hè? En veel succes met zoeken naar UFO's, hè. Zo, dat is weer een toffe aflevering die ik gemaakt heb. Zo, laat ik me maar eens lekker verwennen met iets uit de koelkast. Neem je mee! John, aliens, ufo's, buitenaardse wezens bestaan toch niet? Dit was ik gewoon de hele tijd, dit is een grap. Ja, maar dat getril dan, waar komt dat vandaan? Dat was mijn auto, flinke bak, die zorgde voor al dat getril in je huis. Wat kun jij een klootzak zijn, hè? Klootzak? Ik hou van een grapje op zijn tijd. En zo zien is dat goed gelukt. Oh ja, grappig, ha, leuk hoor. Ik vond het heel grappig. Oh, zag je dat? Wat? Ze bestaan toch. Ik wist het wel. Holy shit, hier ga ik echt... Oh, hier ga ik echt overschrijven in mijn forum, joh. Ik wist het! Wat een mafcase.